Dames en heren, appels en peren, welkom bij het Walnut Hoofdkwartier. We lopen over onze prachtige brug, jongens. Want ik heb een afspraak met onze chefkok, meneer KB. In de vorige video had ik namelijk een soort van afspraak met hem, een soort van deal. Afspraak. Als hij vandaag niet gaat beginnen, ja, dan geef ik de taak aan jou. Moet ik een raket bouwen? Nee, dan mag je een grote drone maken die ons allemaal meeneemt. Ik denk dat er dan een fiets komt. Nee, ik wil geen fiets. Nou, daar hadden we dus een afspraak mee gemaakt over het feit dat hij waarschijnlijk dus een fiets gaat maken. En daar staat hij, dus ik ben bang dat er een fiets komt in plaats van een grote mooie raket. Dit gaat nog wat worden. Hallo? Oh, ja, maar je bent... Ik zit al een kwartier naar je kantoor te staren, maar je bent gewoon hier. Ik sta gewoon hier buiten, joh. Ik was gewoon lekker aan het rondwaggelen. Baas, ik heb een vraag. Nou, zeg het eens. Ik heb nu villagers in mijn kelder. Ik heb dieren in mijn keuken. Ja. En ik heb zelfs iemand met een bijl voor de deur. Ja, dat weet ik. Die had mij weggestuurd. Ik moet weg daar. Dus is de raket al klaar? Nee. Ik had natuurlijk gezegd tegen jou, als de groene shirtgast niet voor ze zorgen dat er een raket zou komen, dan mocht jij bouwen je fiets. Prachtige zin. Maar ik mag dus inderdaad... Ik mag inderdaad een fiets gaan bouwen. Je mag een fiets gaan bouwen, maar maak hem wel mooi alsjeblieft en zorg dat hij kan vliegen. En ik wil niet weten hoe je een fiets voor je moet zien in die situatie, maar wat mij betreft bouw je fiets. Zorg maar dat we in ieder geval bij seizoen 3 terecht kunnen komen. Ja, en waar moet het precies komen? Dat laat je zien, maar heb jij gezien dat we concurrentie hebben? Zo, ja. wat een kunstwerk is daar neergezet dan. Er is lekker een toren ontstaan aan de overkant en ik weet niet van wie die is. Het lijkt er een beetje op alsof jij hier ook weg moet. Ja, dat is het, zeg maar. Dat gebied, die mensen zijn torens aan het bouwen en zo. Ik ben toe aan seizoen 3. Maar, laat ik jou even laten zien waar wij moeten. En nu we hier toch zijn, heb je mijn gratis vliebeltjes-service al gezien? Heb ik gezien, gebruikt. En ik weet wat je bedoelt, maar ik heb nog nooit het woord vliebeltjes gehoord. Dat is een prachtig woord. Kun je overal voor gebruiken? Ik dacht zelf aan friemeltjes, maar vliebeltjes is ik al helemaal, weet je. Ja, vliebeltjes zou ook werken. Maar vliebeltjes. Ja. Nou, ik vind het leuk. Ik heb hem ook al gebruikt zelfs. Top. Helemaal samen goed. Met Rick. Rick was hier laatst. Rick Force. Ah, onze nieuwe aardsvriend. Ja, ik weet niet of je het hebt gehoord over de situatie. Ja. Het gaat helemaal goed, toch, daar? Ja, ik heb een contract met hem getekend en zo. Die zit nu ook in de trofeeënkast hier. Oh? Ja, het is een prachtig contract. Alleen ik heb hem een soort van opgelicht. Alleen dat weet hij ook, weet je. Het is heel... Wacht, ik laat het wel even zien. Ik vind het een bijzonder verhaal. Ja, kijk. Ik heb hier vredescontract. En dat is... moet je maar even lezen. Ja. Dus dit is het officiële. Hij heeft het kapietje meegekregen. Officieel contract over de vrede tussen Stink Gors en de opperbevelhebber. Dit contract markeert de officiële vrede tussen het land van Rick Force opperbevelhebber Walnoot. Dit betekent meer pranks, geen ruzie en toiletgrappen naar Rick. Dat heb ik dus aangepast vlak nadat hij getekend had. Oké, okay, mooi. Okay, wat staat er nog meer? Handtekening, Wally de Noodnood. Ja, Wally de Noodnood, zo schrijf je het. Oh, oké. Handtekening Rick, die enkel geldt voor alles voor. Bladzijde 4, Rick Force, PS. Dit geldt enkel voor deze regels. Er mag verder niks aangepast worden. Ja, dat had hij daarna dat ik al wat had aangepast. Dus de oplichting is een soort van officieel gelukt. Ja, en nu kan ik hem niet meer terugdoen. Ja, wacht, het kom maar zo. Hatsieflats. Ja, die hoort inderdaad wel in het... Ja, dat vond ik mooi. Wel, hè? Ja, dat is mooi, hè? Want de trofeeën zijn langzamerhand al een beetje aan het vullen. Ja, maar je hebt dus niks meer van onze... Oh, hij heeft mijn cadeautje ook nog steeds niet gezien. Nee, dat is dus zeg maar heel droevig. En Erik heeft je cadeautje ook nog steeds niet geopend. Jemig. Weet je wat het is? Ik weet niet zo goed wat ik met groene shirtgas moet. Dat kan ik me goed voorstellen. Ja. Maar weet je wie wel weet wat hij met groene shirtgas moet? Nou? De wijze robot hier. Oh. Die heeft wel raad voor ons, denk ik. Ik ben benieuwd. Heeft hij me hele wijze raad gegeven. Ik zat, mijn vraag was volgens mij ook wat moet ik met groene shirtgas doen? En toen klikte ik erop en toen kwam er niks uit. Dus ik heb het opgevolgd als ik moet er niks mee doen. Oké. Okay. Alleen ik weet nog steeds niet wat ik ermee moet doen. Dus ik ga nog een keer om raad vragen. En de raad die nu is, of raad van nu... Oh. Soms moet je iets afbreken om iets moois te maken. Oeh. Denk dat ik het contact met groene shirtgas moet afbreken? Het klinkt een beetje alsof je een einde moet maken aan zijn vriendschap. Oh, ik dacht aan zijn leven. Ja, dat is wel heel heftig. Dat is wel heel heftig, inderdaad. Ja. Nee. Weet je, inderdaad, misschien moeten we contact breken met groene shirtgas en het gewoon het verleden zand eroverheen gooien met oranje shirtgas. Dat we gewoon oranje shirtgas weer terugnemen. Ja, de comeback van oranje shirtgas. De lang verwachte comeback, dat zou wel een goeie zijn, toch? Hey, ik weet niet of je hebt gezien dat het kantoor een beetje is veranderd en zo. Ja, je hebt weer lekker gewerkt. Je hebt weer lekker geknutseld. Ja, ik heb weer geknutseld en zo. Kijk, ik laat je even de plek laten zien waar we heen moeten. Ja. Waar de grote fiets moet. Kijk, we hebben hier een mooi aquarium. Dus nog niet alleen zonder vissen en zo. En even een tijdelijke trap naar boven. Ja. Dan moeten we nu hierin. Nog verder naar boven? Ja, nog verder naar boven. Ik vind dat dit vrij lang duurt. Dat snap ik.
Ik ben nu naar boven aan het klimmen. We zijn er bijna. Kijk, we zijn er. Kijk, dan kom je hier op het dak. Er is alleen nog niet echt een plek om nog hoger te gaan. Maar dit is een soort platform, dit, zie je? Wacht, ik zal even kijken. Ik heb trapblokken bij me. Oh ja. Wow. Parcours helemaal. Wacht, kan ik dit wel? Ja, dat kan je wel. Hoppakee. Hartstikke deetjes. Kijk, en dit is een soort van... Ik had het idee dat hier dan een helikopter, een vliegtuig, een raket zou komen. Maar ja, blijkbaar komt er nu dus een fiets. Groene shirtgast gaat dus officieel geen raket bouwen hier. Nou, ik heb niks van hem gehoord. Hij is al... Ik weet niet of hij überhaupt nog wel leeft. Ik bedoel, hij heeft jouw biefstuk nog niet eens gegeten en je kebab. Nee, dat is nu ook helemaal niet goed meer. Nee, dat is inderdaad inmiddels waarschijnlijk verrot. Oké, dus nu is het mijn taak. Ja, ik denk dat het de taak is aan jou om hier een fiets te maken. Een hele grote fiets, blijkbaar. Nou, ik heb daar nog eens even goed over nagedacht. Ja? En heel eerlijk gezegd weet ik ook niet of een fiets kan werken. Nee, ik snap ook niet hoe een fiets ons naast de nieuwe seizoen zou brengen. Ik denk, bedenk iets origineels, maar ik ga naar de tekentafel. Jij mag wel alles maken wat je wilt. Ja. Dus jouw taak om hier in ieder geval een voertuig te creëren dat ons kan brengen naar seizoen 3. Oké. Okay. Alles behalve luchtballon. Ja, luchtballonnen doen we niet. Nee. Ik weet niet waarom, maar luchtballonnen. Nee. Ik ben bang voor luchtballonnen. Is niet hip genoeg ook. Niet hip genoeg. Voor zo'n modern. Het moet wel iets met stroom zijn en modern en power hebben, weet je. Het moet toekomst uitstralen. Oké. Okay. En wanneer moet het klaar zijn? Klaar, over een uurtje of zo, zullen we dat doen? Over een... Nee. Ik heb even, laten we zeggen, tot en met 2-3 dagen of zo. Is dat genoeg? Heb je meer nodig? Ik zit even te rekenen. Ja. Oké. Okay. Eind deze week. Ja, dat komt wel goed, joh. Prima. Een toestel. Ik weet nog niet wat het gaat worden. Misschien wordt het wel een soort hybride raket, vliegtuig, fiets. Waarom hybride? Waarom nog steeds een fiets? Ja, dus, er moet toch een... misschien maar gewoon een raket met trappers. Ik weet het nog niet. Iets wat een hamster, zeg maar, powert. Weet je, een hamster die heel hard in een rat aan het rennen is. En dat zorgt voor stroom. Het wordt steeds gekker hier. Ja. Of een fiets en in plaats van spaken in de wielen, een hamster in allebei de wielen. Die ervoor zorgt dat je fiets rijdt. Ik ga op zoek naar hamsters. Hebben we hier ergens hamsters toevallig? Misschien beneden. Het is straks behoorlijk hoog hier, dus pas op als je hier naar beneden kijkt. Kijk, ik weet niet of je het ziet, maar ik heb een sniffer. Ja, ik heb nog alleen eieren in mijn kelder. Bij mij moeten het nog sniffers worden. Ja, ik heb bij mij eens. Dat zijn de laatste nieuwe bewoners in mijn huis. Dan is er officieel geen plek meer voor mij. Dan moet ik verdwijnen. Dan moet jij verdwijnen. Je hebt er dus ook eentje. Dan draag ik het over aan alle nieuwe bewoners. En dan is het goed. Dat is leuk. Zo. Weet je hoe duur mijn sniffer was? Ik heb hem op Marktplaats gekocht voor €150.000. En een dag later stonden er iets van 10 op voor €10.000. Volgens mij heb ik er 6.000 voor betaald. Voor één. Oh ja, en ik 150. De andere 5 eieren heb ik gekregen. Oh. Je bent misschien een klein beetje opgelicht. Ik ben een heel klein beetje opgelicht. Oké, en in de tussentijd ga jij dan deze ruimte vullen, neem ik aan. Ja, in de tussentijd zorg ik hier voor een controleruimte voor wat het ook gaat worden. Dan ga ik computers bouwen en weet ik wat allemaal. Dingen die zorgen voor dat jouw machine gaat werken en zo, weet je. Ja. Ja, we hebben een soort teamwork wordt het helemaal dan. Ja, zeker. En dan hopen we dat groene shirtgas ook... Nee, die ontslaan we. En we nemen oranje shirtgas weer aan. Ik vond dat toch veel leuker. En die werkte meer. Ja, en voor wie is dan het laatste stoeltje? Oh, ja, die had ik aan Rick gegeven. Rick Fors. Ja. Onze aardvriend. Die moet toch mee, weet je. Je moet er toch iemand hebben om te pesten in het nieuwe seizoen. En Erik dan? Ja, dat weet ik niet eigenlijk. Erik neemt het kantoor over. Dat lijkt me een goeie. Ja. Wel part-time dan, Ja, die wordt part-time eigenaar. Dat gaan we doen. Nou, volgens mij heb ik een fantastisch plan. Gaat het helemaal goed komen. En dan eind van de week kom ik... Met mijn toestel. Ja, laat maar weten. Ik zie het wel. Laat me verras me. Ja, dat komt helemaal goed. Okay, heb ik je ooit niet verrast? Nou, ik wist dat je hier zou zijn, dus dat was niet de verrassing. Oh ja. Ik moet gaan. Oh ja, trouwens, als ik blij mee ben met je design, dan krijg je je 5e sterretje. Je laatste. Dan ben je officieel ik heb al een plek. Die wil ik heel graag. Ik heb namelijk al een plek uitgekozen. Ja? Ja, hier. Boven op je hoofd? Ja, ik denk, je kijkt naar wat anders. Ja. Ik denk, je kijkt naar je broek of zo. Ik denk op je broek. Ik denk, je kijkt naar beneden. Boven op mijn hoofd. Daar is nog wel plek. Ja. Ik heb daar nachten wakker over gelegen. Dat komt goed. Zodra je die hebt gehaald, krijg je officieel... En dan ben je een 5-sterren chefkok. Ik ga meteen aan de slag.
Oké, helemaal top. Dan gaan we rijden. Oké. Joejoe. Oké, jongens. Nu we dat met meneer KB hebben afgehandeld, is het tijd om een prachtige timelapse te starten. We gaan bezig met de verdieping hierboven. Het gaat erg leuk worden. Ik ga hem opdelen in 2 verdiepingen. En dan wil ik alleen de onderste gedeelte daarvan maken. De bovenste wil ik eigenlijk voor de volgende aflevering bewaren. Dus veel plezier met kijken naar deze timelapse. Jongens, wat was dat weer een prachtige timelapse natuurlijk. We hebben hierboven de verdieping opgedeeld in 2 verdiepingen, zoals ik al zei. En we hebben een nieuw kantoortje gebouwd. Ik dacht, wat kan ik hier nou doen? Want ik deel hem op in 2 verdiepingen natuurlijk. En wat kan hieronder nou? Ik dacht, we kunnen perfect gewoon, ja, het kantoor uitbreiden en hier gewoon nog meer plekjes maken waar mensen aan de raket zitten te werken, bezig zijn met data, met informatie, de koers berekenen. De lengte, de afstand, het weer, weet ik voor wat mensen doen met raketten. Dus ja, ik ben heel blij met het resultaat. Ik was bezig en toen besefte ik me, mensen die hier zitten, die hier zometeen lekker aan het werk zijn, blablabla, die hebben helemaal geen uitzicht over de omgeving, omdat je net iets lager dan het raam zit. Dus ik dacht, als ik daar nou gewoon een mooi wit randje boven doe, met een beetje groen erop, dan is het iets meer natuur hier, weet je, is iets meer. Als je vergelijkt met deze verdieping, hier is iets minder natuur. Dus ik dacht, dan doen we dat hier meer, weet je. We hebben hier ook een groot aquarium waar we vissen in gaan douwen. En dan hier hebben we een... Oh, ik ben vergeten de lift aan... Oh, dat gaan we gelijk doen, jongens. De liftaanwijzingen. Dat ben ik helemaal vergeten. Dan moeten we heel even snel naar mijn chestroom. Want daar heb ik dingetjes daarvoor. Zo, dat nemen we mee. Oh, dit zijn wel andere. Ah, maakt niet uit, joh. Het gaat om het idee. We moeten wel natuurlijk even aangeven waar de liften heen gaan. Kijk, dit hier is zo. En dit is naar boven. Hoppakee. En dit hier is naar beneden. Dus die draaien we helemaal zo. Kan je natuurlijk snel gelijk zien welke kant je op moet. Nou, dan gaan we met de lift naar boven, jongens. Hoppakee. En is het hier nog helemaal leeg. Maar ik heb hier wel al leuke ideeën. Ik heb het bewust even voor de volgende aflevering bewaard. Ik doe hier trouwens ook wel eventjes zo. Deze is naar boven. En dit is degene naar beneden. Hoppakee, ziet er goed uit. Ik had hier al heel wat leuke ideeën. En dan moeten jullie maar zeggen of jullie het ermee eens zijn of niet. Ik wilde namelijk heel graag een vergaderruimte hebben. En ik dacht, wat nou als we hier een mooie ovale ruimte maken? Of ovale ruimte, ovale tafel. Ik maak hem heel even met glas, zodat jullie het een beetje kunnen zien. Ik haal het zo meteen weg. Maar kijk, wat nou als we hier ongeveer in de lengte van tot ongeveer hier maken? Zo. Kijk, letterlijk gewoon dit. Dit zou de vorm zijn van de tafel. Vul ik hem even op voor jullie, dat jullie het kunnen zien. Nou, wordt niet van glas, geen zorgen. Maar wat nou als we hier een grote... Oh, dit is perfect, jongens. Een stoelen eromheen en zo. En dan kan ik hier zitten, als opperbevel hebben natuurlijk, met uitzicht hierop. Ik wil hier overigens ook overal strings op gaan doen. Want het is letterlijk, omdat we zo hoog zitten, sneeuw aan het vallen op mijn ramen. Dat vind ik niet mooi, dus we moeten even strings op plaatsen. Maar dan zit je hier, kan je vergaderen over seizoen 3, dat we natuurlijk binnenkort heen gaan. Echt nog maar een paar afleveringen, jongens. We gaan echt bijna. De raket wordt op het moment gebouwd door meneer KB. Als het niet een grote fiets is. Maar hier kunnen we dus vergaderen erover. Dan hier natuurlijk gewoon niet heel veel. Misschien hier even een zitplekje of zo waar we even kunnen zitten. Maar ik wil meer dan een vergaderruimte wil ik niet echt hebben hier. Weet je, dit is gewoon een doorloop met vergadertafel. Weet ik wat allemaal. Dan, plafond moet natuurlijk even belicht worden nog. Verder hoeft er niet heel veel gedaan te worden. Ik heb alles dan een beetje netjes afgewerkt. Dan hier een lift naar boven. Dan kom je nu netjes gewoon hieruit op het dak. Want dat was natuurlijk nog niet echt een goede route. Kijk, heb ik het in een soort buis heb ik het naar boven laten maken. Nou, dan ben je gelijk boven. Dan kan meneer KB hier ook aan de slag. Alleen, er is geen route naar beneden. Eenmaal boven, dan moet je maar gewoon naar beneden springen en hopen op het beste. Dat is een beetje het idee dat ik erachter heb gemaakt. Een lelijke toren daar trouwens. Alleen ja, waar naar beneden springen? Er is niet echt een hele veilige plek om naar beneden te springen op het moment. Dus wat ik meestal doe is gewoon tegen de stroom in zwemmen naar beneden. Maar goed, ik ben heel blij met het eindresultaat, jongens. Ik ben echt blij naar het eindresultaat. Het is bijna klaar, het hoofdkwartier. Het is letterlijk deze verdieping hier nog. En dan zou je kunnen zeggen dat het hoofdkwartier helemaal klaar is. En ik vind het zo cool als je hier staat, dat je gewoon zo naar die verdieping helemaal daken kijkt. Je hebt gewoon de verdiepingen lopen telkens een soort van, net zoals op een cruiseboot, lopen ze gewoon zo langzaam omhoog, weet je. Ik vind het zo cool. Gewoon de stijl hiervan. Ik ben helemaal verliefd op het gebouw.
Ik vind het echt nog steeds een van de leukste gebouwen die ik ooit heb gemaakt in Minecraft. Het Walnut hoofdkwartier. Maar goed jongens, ik heb nog een verdere planning vandaag. Want ik had natuurlijk het mooie papiertje. Soms moet je iets afbreken om iets moois te maken. Dat was op de vraag, wat moeten we met groene shirtgast doen? Want hij is nog steeds niet bij zijn kantoor gekomen. Dus we gaan hem ontslaan. En we gaan op zoek naar oranje shirtgast. Of de geheime wapendealer. En kijken of we hem terug kunnen krijgen. Goed, jongens. Ik heb met groene shirtgast afgesproken. Als het goed is, zal die beneden staan. En dan gaan we hem heel even mee naar boven nemen. Even op gesprek en zo. Ik wil namelijk even weten wat er met hem aan de hand is met die jongeman. Daar heb je hem. Daar staat hij. Hij staat te kijken bij iets wat ik zelf ook nog niet heb gecontroleerd. Zou ik het even controleren? Hé, hey, groene shirtgast. Ja, wat is dit? Baas, komma. En de rest is schijn. Zou ik het even... Weet je, dit komt zo meteen. Kom even mee, gezellig. Hoe is het, groene shirtgast? Ja, kan beter. Kan beter? Ja. Wacht even, we leggen zo meteen boven maar uit wat er aan de hand is. Hey, ik zou graag in jouw kantoor willen, maar die is inmiddels gebarricadeerd met post. Die je maanden, jarenlang niet hebt gelezen. Dus loop maar even mee naar mijn kantoor. Ja. Zo. Wie is dit? Kom maar even. Ja, dat is de wijze robot. Die geeft mij tips en raad wanneer ik het nodig heb. Oh, dat klinkt wel leuk. Ja, dat is altijd handig. Oké, okay. Ga zitten. Ja. Hey, groene shirtgast, waar ben jij afgelopen jaren geweest? Opgesloten. Opgesloten, ja. Oké, okay, waar? Ja, bij oranje shirtgast. Ja, waarom kom je nu dan hier? Ja, gevlucht. Toevallig omdat ik een afspraak wilde. Ja. Ja, ja, bizar hoor. Nee, maar oranje shirtgast was helemaal boos dat ik zijn park had overgenomen. Dus ja, en toen ben ik opgesloten. Toen zat ik daar weken. Dat is je vrouw? Ja. En je niet dat je het gewoon verwaarloosd hebt? Nee, dat zeg ik niet. Weet je wat het is, groene shirtgast? Weet je wat het is? Je komt hier met je groene shirt en met je gast zijn. En met je grijze baard en je grijze ogen en je grijze kapsel. En vervolgens ga je nooit de post checken die we achterlaten voor je. Vervolgens gaan wij naar seizoen 3 met z'n allen. Zijn wij met bloed, zweet en tranen. Zijn we aan het werk hier in het hoofdkantoor om het beste voor iedereen te zorgen. Om tegen Rick Voorst te vechten. Ja. En vervolgens doe je helemaal niks. Weet je wat, meneer groene shirtgast? Nee, klaar met jou. Ik wil één ding zeggen. Ik wil dat je... Ja, zeg maar. Je kon ook gewoon zoeken naar mij. Ik was op zoek gegaan. Ik ben overal geweest en ik kon je niet vinden. Ja, dan stop. Weet je wat het is? Je haalt donderen en weg hier bij jou. Klaar. Hoezo? Ik ontsla je bij deze. Ja, op staande voeten ben je ontslagen. Ik wilde je... Zoek het maar op, wat. Ik wilde je een ticket geven voor seizoen 3, maar die neem ik weer in beslag. Je gaat niet mee naar seizoen 3. Weg hier. Nou, Ik ga oranje shirtgast regelen, weet je? Oranje shirtgast was altijd leuk. Nee, oranje shirtgast was in alle opzichten altijd leuker dan jij. Hij deed mee aan bedrijfsuitjes, hij heeft me aan alles meegedaan. Maar dan heb ik één vraag. Ja? Oeh, die doet pijn dit. Dat je wegloopt zonder een vraag te stellen, daadwerkelijk. Hé, kan je voordat je gaat? Oh, hij is al weg. Oranje shirtgast? Oh, hij komt eraan. Hé, je had een afspraak. Ja, je bent ontslagen natuurlijk. Alleen, kan je even zorgen dat oranje shirtgast deze kant op komt, op zijn minst? Nee, ik weet niet waar die is. Als je hem ziet, kan je hem aan deze kant opsturen? Als ik hem zie? Ja. Alleen, dat kan lang duren, hè? Ja, maar als je hem ziet, stuur hem even deze kant op. Ja, dat is goed. Als ik hem zie. Als je hem ziet, ja. Anders niet. Anders niet. Oké, jongens, weet je wat? We gaan zelf al op zoek naar een oranje shirtgast. Goed, jongens, we zijn aangekomen bij de basis, of hoe moet ik het zeggen, bij het vakantiepark, de geheime wapenfabriek van de geheime wapendealer, oftewel oranje shirtgast. Als het goed is, is hij waarschijnlijk hier, dat gok ik op zijn minst. Ik heb hem al heel lang niet gezien. Hallo? Ik zie zijn nametag. Hallo? Kan ik hier onderdoor? Ik kan hier onderdoor. Is er iemand thuis? Oranje shirtgast, ben je er? Hallo? Is dat hem? Oh, dat is hem, jongens! Oranje, ik heb hem gemist. Hallo? Ja, wat is er voor privacy schending? Ik sta hier te douchen. Ja, ik moet je even spreken. We hebben elkaar lang niet gezien. Oh, het ziet er goed uit met je prachtige grijze baard, grijze ogen, grijze kapsel. Ja, ik heb net gedoucht, dus ik zie er nog beter uit. Moet ik wacht gewoon even bij... ik wacht hier wel even, kom goed. Ja, zo goed. Gelukt? Ja. Oh, wat heb ik die oranje shirt van jou gemist. Ja, echt waar. Ik weet je hier tegenkom. Nou? Ik kan precies hetzelfde... pakkie, maar dan groen. Ja? Nee, dat meen je. Hij heeft alles je overgenomen. Dat meen je. Verschrikkelijke vent. Alsof jij het bent, gewoon. Ja, dat zou wel kunnen. Je zou net zeggen alsof jij het zelf bent. Hey, weet je, wij hebben natuurlijk een verleden met elkaar. Jij hebt mij een soort van verraden en ik had jou toen ontslagen. En ik had een helikopter, een tank en andere legervoertuigen hier neergezet om me aan te vallen en zo. Maar ik dacht, we zijn inmiddels natuurlijk al 10 jaar verder in het leven. En we voelen ons alweer wat ouder en volwassener. En jij bent inmiddels nog grijzer geworden. Ja, ja, ja. Zullen we anders even een bezoekje brengen aan mijn hoofdkwartier? Nee? Ja, vooruit dan maar. Oh, gelukkig. Oké, laten we die kant op gaan. Nou, welkom. Ben je niet leuk om hier weer te zijn? Nou, ik weet niet. Hoezo? Ja, gemeen...
Jij was, jij was mijn allereerste, hoe noem je dat, werknemer hier in het hoofdkwartier. Ja, maar ik was ook de eerste die een hele speciale kamer moest testen, dus Ja, dat klopt, dat is de mancave beneden. Hey, kom even gezellig mee, ik heb wat leuks gepland. Koffie? Ja, we hebben koffiebalie tegenwoordig. Zullen we anders even bij koffie... We gaan even bij de koffiebalie zitten. Doen we even bij het bakkie hier zo. Zet je maar een bakkie, ik wacht. Ja, wacht. Oké, oranje shirt gast. Ik heb de chefkok heb ik even... Ik heb even aan het belletje getrokken, dus als het goed komt de chefkok er ook even aan. Ja, het duurt wel lang, moet ik eerlijk zeggen. Ja, tuurlijk hoor. Maar we kunnen natuurlijk niet zaken over zaken praten zo, terwijl we hier aan het wachten zijn zonder een bakje koffie. Nee, daar heb je wel gelijk in. Het is natuurlijk wel dat we een bakje koffie nodig hebben om over zaken te praten. En misschien een koffie. Zei er iemand koffie? Oh, ja, kijk, daar zou je hem al hebben. Ah, kijk. Hey, niet schrikken, chefkok. Ik heb hier een oude vriend even mee naar binnen genomen. Oranje shirtgast. Dat ben ik. Oranje shirtgast is hier. Oranje shirtgast is hier, inderdaad. Van de pingpongtafel. Ik ga een heel lekker bakje koffie zetten. Hey, als je een macro eentje voor jezelf, dan kom er even gezellig bij zitten, zou ik zeggen. Eventjes hoor. Kijk, dat is waarom we een chefkok hebben. Dit. Heb je dit niet gemist? Al die tijd, al die jaren dat je weg was. Ik wist niet eens dat het bestond. Nee, maar moet je nagaan. Kijk wat je gemist hebt. Ja, nee, dat snap ik. Ja, ik weet het niet, hè? Ik heb nog niks geproefd. Nee, het zijn wel hele lekkere bakkie koffie. We hebben zelfs een anti-vliebeltjes service. Nou, hij wordt nu gebrouwen. Geef het een minuutje. Maar dat gaat over de balie heen ook. Ja, dat is koffiebalie, heet het ook niet voor niks, hè? Hey, meneer KB, even voor jou. Ja. Ik heb groene shirtgast ontslagen. Ik heb geluisterd naar de wijze robot. Verschrikkelijke fans, inderdaad. Ja. En de wijze raad was, soms moet je iets afbreken om iets moois te maken. Dus ik dacht, we breken het af met groene shirtgast. We maken er weer wat moois van met oranje shirtgast. Zand over het verleden. Ik bedoel, we vergeten even dat hij ons zeg maar gedubbelcrossed heeft en een dubbelspion was. We vergeten even dat ik met de tank, een helikopter en andere voertuigen bij zijn basis aankwam om hem te bedreigen. Dat is nooit gebeurd. Dat is gewoon klaar, weet je. Maar één ding, wel matig dat jullie er zo lang hebben over moeten nadenken dat er iets niet klopt. Maar, daar ben ik. Hey, ik hoor volgens mij dat koffie klaar was. Ik ga even kijken. Ja, ja, maar hij moet drie keer dat geluid maken en dan is het goed. Drie keer? Hey, we zijn er nog helemaal niet. Drie keer? Ja. Oké, okay, ja, jij bent de chefkok, ik niet natuurlijk. Plus koffie staat er. Plus koffie. Hey, wacht. Blijf je heel even zitten, oranje shirt gast? Kan je even meelopen? Zeg maar, dat is misschien wel leuk. Kijk, dat is mee? Ja. Ja. Even naar het toilet hier beneden. Houd je in de gaten? Zorg dat de koffie niet verbrandt, hè? Ik ben geen chefkok, hè? Oké. Okay. Oh, jee. Kijk, als jij nou de seizoen 3 ticket aan hem geeft, dat is misschien wel leuk. Dan mag jij hem geven aan hem. Oké, okay, dat is goed. Ja? Dat doe dan ik. Geef jij de ticket aan hem en dan kan je hem blij maken. Dat is misschien wel leuk. Ja, ja, dat is leuk. Ja, toch? Ja, prima. Oké, goed. Is de koffie al klaar? Inderdaad, ja. Hey, waar is hij naartoe? Hij is bij je koffie kijken daar. Ik schrok oprecht. Ja, dan laat ik helemaal aan de stress. Gaat goed met de koffie? Is hij al verbrand? De koffie is klaar. Ja, ik hoor het. Ga maar zitten. Ik schenk het in. Ik schenk het in. Ga maar zitten. Met een koekje, alsjeblieft. Een koekje... Ja. Hij heeft alle ingrediënten om een koekje te maken. Ja. Ik heb nog bedorven taarten in mijn inventory. Oh, even kijken. Ik heb voor jou. Voor de baas eerst natuurlijk. Ja, goed zo. Extra sterke koffie. Oeh, lekker. En dan voor oranje shirtgast ook extra sterke koffie. Melk suiker. Oh, sorry, ik smeet hem al een beetje ver. Melk en dan heb ik ook voor mezelf. En dan heb ik ook nog... Oh? Een servetje. Voor koffie. Voor jou. Een speciaal servetje. Oh, een speciaal servetje? Ja, oké. Misschien bij het koekje is wel handig. Maar ik heb wel zin in een bakje. Ik had wel wat leukers verwacht dan dit. Ja. ik had wel... Wat? Er staat iets op het servetje. Er staat iets op het servetje, oranje shirtgast. Ik moet weg. Hoezo? Ik moet je naartoe. Ja, nee, ja. Ik ga... Nee, wacht. Ik zie jullie andere keer. Ik heb dringende... Kringende nieuws. Kringende nieuws. Wat is er dan zo dringend? Ja, daar staat een ticket. Ik weet niet... Er staat ook geen datum bij die ticket. Misschien is hij al verlopen. Kom even zitten. Kom even gezellig zitten. Hey, laten we... Nee, wacht. Nu gaan we zaken praten. We hebben onze dingen gedaan. Laten we even de anti-vliebeltjes-service gebruiken. Ja, dat is wel handig. We vliebelen helemaal weg hier zo. Ja, ik pak en dan gaan we in het kantoor zitten van KB. Is leuk. Hij heeft het mooie kantoor. Moet mee? Ja, jij moet mee. Ik moet mee. Heb jij vliebeltjes-service? Ik neem wel even een extra stoeltje mee van hier. Hier heb je de vliebeltjes-service, Orange Shirtgast. Ja, ik heb ook... Heb je genoeg? Ja, ik heb voor iedereen voor vliebeltjes. We hebben heel veel nu voor vliebeltjes. We hebben anti-vliebeltjes. Wil je nu al niet meer vliebelen? Ik wil niet meer vliebelen. Stom woord, vliebelen. Hier. Ik wil ook niet meer vliebelen. Oh. Wel een hele emmer in één keer, hoor. Dat is helemaal gek. Ik zit al vol gelijk naar die emmer. Emmers wel graag even terug doen voor de volgende vliebels. Oh, ik heb al meer vliebels. Kijk, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oké.
Ja, toevallig op zak. Gaan we even in jouw kantoor zitten? Vind jouw kantoor altijd gezellig of zo? Ja, mijn kantoor is goed. Ja. Ik heb een extra stoel mee, dus dat komt helemaal goed. Ja, jouw kantoor die... Mijn kantoor? Ja, die is een beetje gebarricadeerd. Die moet je even opruimen, dat even de parfum van even deo spuiten. Dus dat stinkt een beetje. Ik heb een hele brievenbus en iedereen flikkert daar maar voor. Ja, omdat we niet meer door je deur konden naar je brievenbus. En Erik, die heeft de muur gebarricadeerd, heeft dichtgemetseld. Dus er was geen manier meer om bij je brievenbus te komen. Ik voel nu al spanning. Kom maar gewoon lekker zitten. Ja, maar... Oké. Weet je, ik ga wel... Jij mag op de roze stoel. Ik ga op de roze stoel, graag. Zaken. Ja, ik wil het gesprek leiden, nu zit ik hier. Hoe heet het? Welkom. Je hebt een ticket gekregen voor seizoen 3. Dat betekent dat zodra de raket of grote fiets klaar is... Ja, of grote fiets klaar is... Er komt een partijtje in een raket, je wilt het niet weten. Ja, meneer KB die gaat een raket bouwen. Raket. Een raket, ja. Bovenop het hoofdkwartier. Met de trein of met de auto of met het vliegtuig. Nou, dan moeten we dus ook een heel spoor maken, weet je. En dat is dus zo onhandig. Nee, ik heb ik kan niet te veel over vertellen, maar er zit feng shui in. Er zit feng shui in de raket. Dat vind ik dat wel belangrijk. Heb je ooit eerder een raket gemaakt? Nee, maar ik denk dat ik het wel kan. Klinkt goed. Weet je wat zeg maar de ding is? Als hij die raketbouw krijgt, is hij 5e ster. Is hij officieel een 5 sterren chefkok. Maar waar komt die komt hier op mijn hoofd. Hier zo. Maar hou die ticket goed bij je. Als je die ticket niet bij je hebt, dan kan je ook niet mee naar seizoen 3 zodra we erheen gaan. En verwacht het snel. We gaan echt snel naar seizoen 3. Het is bijna zover. Het hoofdkwartier is bijna af. Ik heb de verdieping hierboven vandaag afgemaakt. Er komt daarboven nog een vergaderruimte. En daarboven de raket. Waarom nog een vergaderruimte? Ja, omdat zeg maar, het is zo onhandig dat we altijd op plekken zoals dit moeten gaan zitten. Het is handig voor dit soort dingen dat we vergaderruimte hebben. Ah, ja. Oh ja, Rick Voorst gaat ook mee. Rick. Steenkhorst, ja. Ja. Maar die ken je wel, toch? Nee. Doe je nog zaken met hem? Doe je nog zaken met hem? Moet ik eerlijk zeggen, bak je koffie aardig lekker was. Graag gedaan, graag gedaan. Weet je, maakt niet uit, dit binnenkort toch allemaal voorbij. Welkom bij de seizoen 3 club. We zijn met z'n vieren nu. Dat is eigenlijk ook de club waarmee we in de raket gaan. Er passen maar 4 mensen in, toch? Ja. Ja, 4 mensen. 4 mensen, misschien ook nog een varken. Misschien ook nog een vark, ja. We kunnen altijd Robbie meenemen als ze willen. Dat was het. Hoe noem je dat? Vergadering opgeschorst. Wat doe je dat? Lekker vanaf die roze toe. Ja, goed hè. Ja. Fuck sake. Het stroomt helemaal door mijn lijf. Je trekt de deur open van ja, oprotten. Nou, dat is beleefdheid. Ik kan ook gewoon zeggen, nou ga maar weg en dan gewoon die kant op kijken. Het is op zich wel mijn kantoor, maar... Ja, mogen we gaan? van mij mogen jullie op zich gaan, ja. Op zich. Tenzij je nog iets leuks hebt om te zeggen. Om het af te ronden. Iets leuks nog eventjes. Poepinari kunnen. Dat vind ik heel leuk, ja. Heb jij nog iets leuks, oranje shirt gast? Wel lekker weer. Oké, dan mogen jullie nu gaan. De kantoor uit. Goedemiddag. Hey, weet je, nu je hier toch bent, weet je wat je nu moet gaan doen? Of? Ja, ik ga even pingpong. Ja, hier stond je pingpongtafel. We waren zo boos op je, we hebben hem weggegooid en we hebben hem gebruikt voor haardhout. Alles? Ook met pingpongballen? Vooral de pingpongballen. Alleen. De pingpongballen. Nou, hier, heb je ticket? Nee, grapje. Hij staat in de stalling beneden. Moet je maar even kijken. Ik ga kijken. We hebben geen stalling beneden. Nee. Waar is die pingpongtafel eigenlijk? Die heb ik weggegooid. Ik ben bang. Straks is er weer oorlog. Ik heb geen idee wat ik ga doen. Ik ga verraad vragen aan de robot. Ja, goed idee. Robot, wat moet ik doen? Ik heb de pingpongtafel weggegooid. Zegt hij. Wijsheid komt als je luistert, niet als je praat. Nou, dan gaan we het dan maar afwachten. Ja, ik wou dat zeggen. Misschien horen we de pingpongtafel wel. Komt hij nog terug, denk je? Ja, daar komt hij. Oké, we gaan goed naar hem luisteren. Niet praten tegen hem. Ik ga niks zeggen. Ik vind het iets te groot. Dus ik weet niet waar die ruimte is. Oh, jullie hebben gebarentaal. Oh. Nou, ik heb alle tijd. Ga ik ondertussen even mijn post lezen. Ik weet niet zo goed wat ik hiermee moet. Ik denk dat hij het vanzelf vergeet. Groene shirt, gast. Niet voor mij. Bedorven vlees. Ook voor groene shirt, gast. Wie is dat? Nou, ik weet wel wie het is. Prikkelijke vent. Ik denk dat ik maar een eigen pingpongtafel moet kopen. Kijk. Opgelost inderdaad. Nu doet hij het zelf. Inderdaad, wijsheid komt als je luistert, niet als je praat. En nu heeft het zichzelf opgelost. We hebben heel goed geluisterd. We hebben heel goed geluisterd inderdaad. Hier, Martin. Die is voor jou. Trouwens, ik heb nog meer wijsheid voor Martin. Hier, misschien wordt Martin wel een hele wijze... Ik weet niet waarom ik die allemaal bewaar trouwens. Maar misschien wordt Martin wel een hele wijze axolotl. Op deze manier. Gooi je nou alle wijsheid gewoon in het aquarium? Ja, dan hebben we een wijze aquarium. En een wijze axolotl. Hey, oranje gast. Ja. Hey.
Hebben jullie toevallig ook wat geld voor een nieuwe pingpongtafel? Ja, daarover. Al ons budget is helaas gegaan in de raket. Maar daar heb ik eigenlijk nog helemaal niks van gezien. Ja, maar de raket is er niet eens. Ja, moet je nagaan. Dure investering dan. Behoorlijk. Kijk maar even in het kantoor van KB of je wat kan vinden en anders hebben. Is goed. Yes, ik heb misschien nog wel een goed boek contact voor je. Even kijken. Nee, dit... Nee. Wat zijn dit allemaal voor boeken? Ja, wie over dat boek die daar bovenin staat. Die heb ik laatst gebruikt voor wat anders. Zit je nou om mijn boeken te stelen? Wat is dit? Bedankt. Ja, Nee. Nee? Nee. Misschien staan er nog wel wat leuke boeken in de bieb. Die heb ik aangevuld. Dus dat is, in de bieb. Ja. Ik heb ook nog een cadeautje voor jullie. Je hebt een cadeautje voor ons. Oh. Hoe kom je eraan? Ja, ik kreeg hem zo straks in mijn vakantiepark. Heb je daar geen, 150.000 voor betaald? Ik heb er 150.000. Ik ga hem gelijk plaatsen. Ik kreeg van een B.O. nog iets. Ah, je bedoelt de bewaker van KB. Is dat een... Ja, dat is mijn ex-bewaker. Ik heb hem ontslagen. Zou ik ook doen. Broertjes, je krijgt een broertje. Wat zijn dit voor ruimtes? Wat voor ruimtes? Dit is mijn tuin. Hoe tuin. Lang ben jij weg geweest? Deze tuin was er volgens mij nog terwijl jij er al was, gewoon nog steeds. Deze bestaat echt al heel lang. Geen actieve herinnering. Nee, dat snap ik. Maar wordt hier gewoon hier neergezet? Ja, wordt hier neergezet. Niet en dan even opgebakken of zo, een lekker pannetje, lekker zout erbij. Nou, dat moet je maar bij de chefkok zijn, misschien dat hij dat wil doen. Ja, daar heb ik wel heel veel sniffer taart. Ik weet niet hoe sniffer smaakt. Hey, jongens, geniet van jullie dag. Welkom bij de seizoen 3 gang. Yeah! Doe je ding, neem je kantoor weer over en je ziet vanzelf wel wanneer de raket verschijnt, oké? Ik ga vast boven wachten. Ja, ga jij maar boven wachten. Je gaat wachten op de raket. Ja, je stuurt maar appie. Hij stuurt maar ik ga appie. Koffie zetten. Ga jij maar koffie zetten. Ik heb hier extra bak koffie voor nodig. Ik ga ook even wat doen. Oké, jongens, Oranje Shirtgast is teruggekeerd in het kantoor. Dat gaan we ook gelijk even aanpassen hier. Kantoor van, komt ie? Zo, kijk wat goed dat je signs tegenwoordig kan aanpassen. Oranje Shirtgast. Nou, ik ben er helemaal tevreden mee. Verdieping hier naar boven. En dan gaan we hier mooi de outro doen, jongens. Want de video is helaas klaar. Hij is helaas bij zijn einde gekomen. Dank jullie wel voor het kijken. Vergeet zeker even niet te liken. Vergeet zeker even niet te abonneren. We zitten inmiddels bijna op de 310.000 abonnees. We gaan er langzaam heen. En dan gaan we op die manier ook naar de 400.000 natuurlijk. En als je toch even bezig met allemaal YouTube dingetjes, kan je net zo goed even gewoon lekker deze video kijken. Dit is namelijk het vorige deel van deze serie. Kijk hem zeker even. We komen bijna bij het einde. Dus deze moet je ook even zien. En nu spreek je later. Glaasje water, telt 4 flesje bier. Tot de volgende keer.